Klaas Henstra, die debuut hier bij de Vrije Piraten. Hoe voelt je die optreden? Ja, fantastisch. De mensen die nou mooi maaien, dat is natuurlijk geweldig. Dat is mooi maaien de meisjes natuurlijk. 14 jaar en dan de mensen samen maaien door, dat is dan mooi. Ja, en dan een noemer van die pakers, jongen, Romy. Ja, de stem van de Woden. Ja. Doe was er nog mee vertrouwd. Hoe was de tweede Romy? Ik hoop het. Ik doe mijn best. Ik hoop dat het natuurlijk al wat trokjes zijn. Ik hoop dat ik nog maar volle meerboekingen krijg mij. Nou, dat is natuurlijk mooi, zou het nog get. Is er zo mooi en fijn, en je is zo graag. Wil dat ze van geen zou zijn, wil dat ze van wie. Ik ga nu grote stad, ik heb je alleen, en terug de blote wacht. Ja, dus is nou nog in Kolm op Squallen en dan wordt dit aan het je beroep of kost nog gewoon werk? Nou, zo, ik kan altijd natuurlijk timmerman of zo door de weken, maar ik zit mijn best in om natuurlijk volkszanger te worden. Nou ja, dat maakt me een beetje zo trok in.